Een raar zomeruitje, natuur snuiven in een wereldhaven. Kan dat? Gigantische schepen varen door de diepe havenbekkens van de Nieuwe Waterweg. Goederen worden overgeladen op kleinere schepen. De veerboot zet koers naar het natuurgebied Rozenburg. De petroleumhaven schuift voorbij. We zijn er. Omringd door industrie en petrochemie fietsen we de groene parel van de Botlek in. Een opgespoten stuk land dat zich heeft omgetoverd tot een idyllisch duinlandschap. Mammoetankers in de rug, koningpaarden in het zicht, schokkend door een gele wei. Een bijna onwerkelijke sensatie. Dichtbevolkte poelen vol met ganzen en hun kroost. Puttertjes die balanceren op het pluis van distels. Je ziet de Schotse hooglanden denken: wat doet dat schip hier? Is dit wel echt?